Hallo beste kijkers, in dit filmpje gaan we even kijken naar chemische evolutie. Stofwisseling is natuurlijk een heel belangrijk kenmerk van het leven, maar stoffen kunnen ook veranderen buiten cellen om. En daarom moet het leven ergens begonnen zijn met een soort van stofwisseling die is ontstaan, aan bepaalde condities is gekoppeld geweest, moleculen die elkaar hebben beïnvloed enzovoorts. En membranen bijvoorbeeld, die, als je moleculen hebt waar membranen uit bestaan, dan kunnen die in een normale waterige oplossing vanzelf celletjes vormen. Lege celletjes dan misschien wel, maar in ieder geval de celmembranen als zodanig kunnen zich spontaan rangschikken dat het blaasjes vormt die op cellen lijken. RNA kan al vroeg hebben bestaan, want meerdere verschillende soorten organische verbindingen, daarvan is aangetoond dat die hebben bestaan. En zo alles bij elkaar dus moet er dus een soort tussenvormen tussen niet leven en wel leven zijn geweest, die ook langzamerhand hebben kunnen ontwikkelen. We hebben het dan over de zogenaamde oersoep, een soort organische soep waar ook allerlei elementen in zaten. En de omstandigheden van de oeraarde waren toch echt heel anders dan nu. Het was bijvoorbeeld warmer, zowel omdat de aarde jonger was en nog niet helemaal afgekoeld, onder andere als door allerlei reacties. Er was nog geen vrije zuurstof, want die zuurstof is de schuld van planten en cyanobacteriën dan, maar van fotosynthese in elk geval. Er waren wel organische moleculen, die zijn vooraf gegaan aan het leven, omdat in, zolang er maar energie is, als er ook de elementen waaruit die moleculen bestaan aanwezig zijn, dan zullen die wel gevormd worden, bepaalde eenvoudige organische moleculen. Dus ergens moet het zijn begonnen en er wordt wel geopperd dat er een soort RNA-wereld is geweest die vooraf ging aan het vastleggen van informatie in DNA. Daar zijn ook experimenten van geweest om de aannemelijkheid ervan aan te tonen. Helemaal bewijzen kan je het niet, omdat het echte ontstaan van het leven natuurlijk heel lang geleden is. Daar zijn geen fossielen van bekend of zo. Dus dat kan je niet exact repliceren. Maar je kan dus wel die omstandigheden in die oersoep kan je namaken. En je kan eens kijken wat er dan gebeurt. En dan zal je dus zien dat er basisvormen van stofwisseling, basisvormen van informatieopslag, basisvormen van blaasjes die zich splitsen, dat je dat wel ziet in zo'n omgeving. En dat zijn dus allemaal wel belangrijke bouwstenen van het leven en hoe die uiteindelijk dan zijn gaan samenwerken om toch zoiets complex als een cel te maken, dat is natuurlijk nog niet precies bekend. Hier zie je een schema van het Uri Miller experiment. Die hebben we in een natuurkundige omgeving, dus zonder levende wezens erin, de primitieve atmosfeer nagedaan met de gassen die daarin zaten. Ammoniak en methaan en stikstof en kooldioxide en waterstof, al dat soort gassen. Waterstof kon natuurlijk vrij voorkomen in de oeratmosfeer omdat er geen zuurstof vrij was om mee te reageren. Daar kan je dan bliksem doorheen gooien. Ook nu nog een belangrijke bron van stikstofverbindingen voor planten is de bliksem. Dat is natuurlijk heel energierijk, dus daar kunnen allerlei interessante dingen gebeuren als de bliksem energie aan moleculen toevoegt. Dat kan je dan weer condenseren. Je kan er water en organische stoffen die er al waren aan toevoegen. En dan zal je ook dus zien dat er complexere organische stoffen in die situatie ontstaan dan dat je er oorspronkelijk in hebt gedaan. En dat is natuurlijk heel interessant. Dat geeft wel aan dat zoiets als het ontstaan van leven uit niet levende voorgangermoleculen mogelijk moet zijn geweest. Maar helemaal precies is het dus helemaal niet na te gaan, omdat het nou eenmaal er geen fossielen of dergelijke van overgebleven zijn. Tot de volgende filmpje.